Hartstikke welkom op scheepsatelier East-Frans. Jan en Henriette die zijn eigenlijk de eigenaren hiervan. En nou, het is natuurlijk een hartstikke leuk klein bioscoopje. Met constant ritme kom ik de wind tegen. Van voren als hij op me slaat, voel die ingeving. Nog even. Jouw beeltenis is in mij neergedaald en zo perfect opgeblazen in gedachten. Daar kan ik niet onderuit komen. En nu zoek ik jou waar ik een kostbaar sieraad voor je heb gekocht. Klaargelegd voor deze ene herinnering. We waren zojuist bij het New Nordic Wave podium. Kunt u mij uitleggen wat dat precies is? Het is een moment dat we hebben gecreëerd om makers en bedrijven bij elkaar te brengen. En zo uit te vogelen wat de benodigdheden zijn van beide en hoe ze elkaar kunnen aanvullen en helpen. Dit komt voort uit het bedrijf New Nordic Wave. Wat is dat dan precies? New Nordic Wave is een stichting, tevens ook de Friese filmplatform. Het is in leven geroepen om het filmklimaat hier in Friesland, in Leeuwarden, Friesland, of eigenlijk laten we zeggen in het noorden, daarom ook New Nordic Wave, te gaan stimuleren. We hebben allemaal makers, het talent is er. En wat we de afgelopen jaren hebben gezien, dat het talent die bijvoorbeeld hier de opleidingen afrondt, gaan naar de Randstad. En nu is onze insteek om die te houden, maar niet alleen maar dat, maar ook de mensen die weg zijn gegaan, weer hier terug te halen. Bent u een beetje tevreden over de opkomst? Ja, kijk, we gaan ervan uit dat we moeten klein beginnen. En dit is, zoals jullie hebben gezien, een kleine setting. En wanneer is deze activiteit nou voor u geslaagd? Het is geslaagd zodra we sowieso minimaal 1 of 2 matches waar zowel een maker als een bedrijf samen gaan werken. En dan is het helemaal geslaagd. Toegerekend, gevraagd, uitgesproken. Neem het terug, Rikje. أريد أن أسافر معك